gaan vandaag een kijkje nemen bij de kerstfancy fair op de Sint-Bavouschool. Merry Christmas! Weet je wat het doel is van deze actie? Ze willen geld inzamelen voor de school. En wat is er allemaal te kopen op deze actiedag? Een cd die we hebben opgenomen en werkstukjes zoals bloemstukjes en zo. En er zijn spelletjes om te doen. En vind je het goed dat deze actie eigenlijk gehouden wordt? Ja, ik vind het wel leuk. Heb je zelf ook al iets gekocht? Nu nog niet, maar Zometeen wel. ja, mijn moeder is er nog niet. Wat is het doel dit jaar van de kerstmarkt? Met het geld gaan we leuke dingen doen voor de kinderen. Voor een stukje al in het oude gebouw en anders voor in het nieuwe gebouw. Dus speelgoed voor buiten te spelen en zo, dergelijke, dat soort dingen. Wat is het veel werk om de kerstfair te organiseren? Het was niet heel veel werk, maar heel veel verschillend werk. Dus we moesten echt heel veel verschillende dingen doen. Mensen zoeken, vrijwilligers zoeken, prijsjes halen, knutselen, dat soort dingen. Wat is het doel van deze actie? Het doel van deze actie is de inrichting van onze nieuwe school. Weet u al ongeveer hoe de nieuwe school eruit komt te zien? We hebben al een klein beetje een idee. We hebben een plattegrond, hoe die ongeveer eruit gaat zien. De buitenkant, de vorm is bepaald. Alleen hoe het eruit gaat zien, dat is nog steeds een vraag. Verloopt de actie tot nu toe volgens plan? Tot nu toe verloopt alles prima volgens plan. Iedereen is enthousiast, iedereen heeft er zin in, dus het is hartstikke leuk. Wat wordt er allemaal met het geld van deze actie gedaan? Met het geld gaan we spullen kopen om onze nieuwe school in te richten. Wat vindt u van deze kerstfair hier op school? Ik vind het geweldig. Op deze zaterdag, 15 december, vlak voor kerst, om een interview aan jullie te geven. En in deze hele sfeer met al die dingen die hier te koop en te krijgen zijn. Meestal te koop natuurlijk. Nee, ik vind het geweldig en ik ben blij dat ik hier deze hele middag mag zijn. Tot aan het eind van de middag zal ik hier rondlopen. Kunnen kinderen met mij op de foto? Zal ik anderen begroeten? Ouders, kinderen, iedereen. En ik ben ontzettend blij dat ik hier mag zijn. Was het een lange reis naar hier? Het was een verschrikkelijk lange reis. In sneeuwstormen. Over het ijs. Ik zakte er een paar keer doorheen. Ik zat tot over mijn oren in de sneeuw. En alles heb ik meegemaakt. Maar na deze lange reis ben ik blij dat ik hier op de Sint-Bavo ben. Wat vind je van de kerstmarkt? Nou, ik vind het wel leuk en zeker omdat het geld op wordt gehaald voor de nieuwe school die komt. Zit je hier ook zelf op school? Ja, zeker. In welke groep zit je? In de laatste groep, dus 8. Vind je het gezellig op de kerstmarkt? Ja, bijna iedereen is er gewoon dus. Wat doe je op de kerstmarkt hier? Ik ga kinderen sminken. En dat kan je heel goed? Ja, ik heb er niet zo heel veel ervaring mee, maar mijn moeder en een collega van haar, die hebben er wel heel veel ervaring mee. Wat vind je van de kerstmarkt? Ik vind het heel leuk. En zit je hier ook al zelf op school? Ik heb erop gezeten, maar nu zit ik op het Twin College. En het is heel leuk om hier weer terug te zijn. En wat vind je van de kerstman? Ja, dat is echt een hele mooie kerstman hoor. Ja. Ben je ook al op de foto met hem geweest? Ga ik zeker doen. Ja. Dit was Keken TV. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat jullie nog een prettige kerst hebben.